Ruimte voor 5 personen en hun bagage, dat vindt u in deze goed onderhouden Ford uit 2009. Hij heeft een dieselmotor en een handgeschakelde 5-versnellingsbak. Het interieur biedt aan 5 personen een zitplaats. Het comfort wordt onder meer benadrukt door een lederen stuur en airconditioning. Op de lange lijst van extra's vinden we bovendien elektronische remkrachtverdeling en ASR. Tevens wordt deze auto geleverd met Nationale Autopas. Als u wilt, kunt u een proefrit maken met deze Ford. Bel ons nu voor een afspraak.